Voor de Bosbergtoren hebben we onze bestaande webshop aangepast zodat het ook gebruikt kan worden voor het ticketsysteem van de toren. Op de website kan de gebruiker makkelijk tickets bestellen, zodat ze bij de toren kunnen komen en daar ook makkelijk naar binnen toe kunnen gaan door middel van het scannen van een QR-code. De website is vormgegeven voor een breed publiek. Het kunnen ouderen zijn, het kunnen jongeren zijn, het kunnen families zijn. Dus de website moet ook heel erg gebruikersvriendelijk zijn en duidelijk en aantrekkelijk voor al die verschillende doelgroepen. En daar ligt altijd een uitdaging en dan moet de techniek ook op een bepaalde manier werken, dat het uiteindelijk ook voor iedereen makkelijk werkt en begrijpbaar is. Het vasttoegangssysteem heeft een samenwerking opgezet met NC Websites en Qit. En wij hebben met elkaar een product gemaakt. Het is eigenlijk helemaal nieuw. En het is ontzettend goed verlopen, de samenwerking. Iedereen is heel erg tevreden met het eindresultaat.